conference. Ja. Ik kan wel zeggen, een averechte haring party 2.0. Ja, dat kun je inderdaad zeggen, ja. Er is nog wat een en ander veranderd. Ja, er is inderdaad een en ander veranderd. We zijn een jaar of acht geleden zijn we begonnen. En we hebben dat heel lang georganiseerd bij restaurant Kiewiet. En vorig jaar bij Lokaal 12. En we hebben gemeend nu als ondernemersverenigingen om ons nog dichter bij elkaar te brengen. Om het gezamenlijk als ondernemersverenigingen met elkaar op te zetten. DMC, IKA, de BOF en Zakenmoment. Alle ondernemers bij elkaar. Om daar een gigantische feest van te maken en te zorgen voor een mooie opbrengst. En daar zijn we vanavond in geslaagd. Ja, dat is dik gelukt. Een prachtige locatie en een hartstikke mooie opbrengst. Ja, de locatie is goed, de sfeer is goed. Het weer laat even wat te wensen over. Maar goed, we staan gezellig, heel knus bij elkaar onder parasols. En dat komt de biedingen alleen maar ten goede. Dat kun je zien vanavond. Een prachtig bedrag voor drie goede doelen. Wat wil je nou meer? Geweldig. Het is geen 4500. Het is geen 4750. Het is geen 5000, maar de eer aan Bert om te zeggen wat de werkelijke opbrengst van vanavond is. 5075 euro.